Het is dit seizoen groot feest bij de Leunse Knulletjes. De carnavalsvereniging viert namelijk hun 6x11-jarig jubileum. En zaterdagavond werd de jubileumprins, die al een poosje in de ijskast zat, eindelijk gepresenteerd. Het is niet alleen mijn voorkeur, maar voor een jubileum moet er iemand staan van formaat. En iemand die de kaart fatsoenlijk kan trekken. En er wordt vertrouwen in zit en dan, ja, in dit geval getrouwd is, kinderhet, oftewel prins Rob ten Derde. Heerlijk, een fantastisch gevoel. Ik heb een jaar moeten wachten, maar alles is goed gekomen. Een opluchting denk ik voor je. Een ontlading ook, ja. Maar hoe lang wist je al dat je een jubileumprins zou worden? Ik wist al een ruim een jaar nu. Ruim een jaar, ja. Hoe heb je dat voor je kunnen houden? Dat was heel lastig. Ik heb nog nooit zoveel gelogen als het afgelopen jaar. Of wij allebei niet trouwens. Maar jij was er natuurlijk van op de hoogte. Hoe vind je dat dan? Ja, geweldig. Nou, vooral omdat ik weet dat hij dat gewoon hartstikke leuk vindt om dat ooit te mogen worden. Dus toen hij uiteindelijk gevraagd werd, was het eigenlijk meteen ook al heel duidelijk. Ja, dus, En dan staan jullie hier, dat is natuurlijk jubileum, hè? Waarom? Het is toch fantastisch? Ja, dat is zeker. Dat is een extra groot feest. Hè. We hebben daar een feestweekend. Dus allemaal extra dingen krijg je erbij. Donderdag 24 november beginnen we eerst met de middag. Speciaal voor de ouderen van Luenen, maar ook voor de ouderen van de ganse gemeente Venray. Die het leuk vinden om te komen. En s'avonds hebben we een cola-kantus voor alle jeugd die op de middelbare school zit. En dat is ook voor de jeugd van Luenen, maar ook voor de jeugd van de gemeente Venray. En dan hebben we de vrijdag, overdag hebben we de hele dag een dag gevuld voor de basisschool. Dan gaan we van allerlei afwisselende dingen met de basisschool doen, verschillende workshops. En s'avonds hebben we dan Lunse Mensen Live. Dat is hier in Luenen is dat ondertussen toch echt wel een begrip. Dat gaan we voor de 4e keer organiseren. En ja, dat is volledig uitverkocht. Daar mogen we 900 man verwelkomen. Dus ja, daar zijn we heel blij met. Want het was gewoon binnen 4 dagen waren alle kaarten weg. En we sluiten ons jubileum af op de zaterdag, de 26e. En dan nodigen we alle verenigingen van de Vorsterhout nodigen we uit. Beginnen we met een korte receptie. En daarna hebben we er hier een groot vastelavondsfeest. En ja, daar is iedereen is daar gewoon welkom. Prins Rob kan net als alle eerdere prinsen uit Leunen rekenen op veel vertrouwen vanuit de vereniging. Nou, wij doen dat in Luenen doen we dat met de hele vereniging. Dus wij stemmen op onze prins op de nabespreking van de carnaval. Dus als wij straks ook de carnaval voorbij hebben, dan gaan wij stemmen op de prins. Dus op onze jubileumprins hebben we ook al even geleden gestemd. En ja, iedereen brengt er eigenlijk 3 stemmen op uit. En degene met de meeste stemmen, die gaan wij benaderen als prins. Maar is dat moeilijk, zo'n zoektocht? Of heb je heel veel animo hier zo in zo'n dorp? Ik denk dat wij aan de animo ook zeker niet mogen klagen. Maar wij beginnen ook met ieder lid van de vereniging, die mag een naam aandragen waarvan ze denken dat ze een goede prins zien. En die komen allemaal op een shortlist voor ons te staan. Dus gedurende het carnavalsjaar kijkt er gewoon wie ziet de veel in Luenen, wie is echt betrokken bij de carnaval. En dat zien natuurlijk toch de mensen en de namen die blijven hangen, die vervolgens op zo'n lijst terechtkomen. En nou is vandaag prins Rob ten Derde uitgekomen. Waarom is hij dan dit jaar gekozen? Ja, dat zullen iedereen eigenlijk individueel moeten vragen wat de keus is geweest. Maar als ik het moet, wat ik denk dat het is dat je dan gewoon altijd met heel veel energie hier in Leunen ziet. En zijn naam zweeft al een aantal jaren bovenaan rond. En ja, dan op een gegeven moment hebben we wellicht het geluk dat je degene bent die gevraagd werd. De leus, leef, lach en geniet. Dat is precies zoals ik ben. Genieten van het leven, veel lachen. Daar ontspan je van, dus allemaal dingen die op mij slaan. De vastenavond, hier in ons dorpje, zeer met brood, zeer met klein, met maar renten, de kansen lachen, kom bij je